Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws uit Curaçao en de omringende eilanden op een rij gezet en we willen dat graag aan u voorleggen. Op die manier bent u op de hoogte van alles wat er speelt op Curaçao, op ons Douche Curaçao en op de eilanden in de omgeving. We beginnen met een bericht over de benzine op Curaçao. De bijdrage moet komen van alle ministeries. Dat is de boodschap van minister Javier Silvania. Hij heeft in overleg met de andere ministers het volgende voorstel gedaan. Als de regering van Curaçao besluit om geen 6% OB op benzine toe te voegen, dat betekent namelijk een verhoging van de benzineprijs, dan zouden alle 9 ministeries op Curaçao 1,42 miljoen structureel moeten bezuinigen. Op die manier kan de benzineprijs lager blijven. Het is dus nu aan de collega's van Javier Silvania. Het plan ligt op tafel. De Extra schrijft er vandaag over en we hopen u binnenkort te berichten of dit betekent dat de benzineprijs relatief lager blijft. Verkeerde slachtoffer bij moord bij bakkerij De Zon. Dat is het beeld dat naar voren kwam bij een behandeling van een moord die in 2019 heeft plaatsgevonden. De moord vond plaats op Idrik Francisca op 22 juni 2019. Daarvoor zijn 4 mensen veroordeeld. 1 persoon voor het aanleveren van een vuurwapen. 3 personen voor daadwerkelijk de moord uitvoeren of beramen. 1 straf van 8 jaar en 2 van 15 jaar zijn toen uitgedeeld. Er is nu sprake van een hoger beroep. Maar het trio ontkent iets met de moord te maken te hebben. Maar tegelijkertijd kwam het beeld naar voren dat het volledig mis is gegaan. En dat dus de verkeerde persoon doodgeschoten is. De rechter moet nog uitspraak doen in het hoger beroep. Gebrek aan controle op Curaçao, dat is volgens minister Charles Cooper een groot probleem. De minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning was gisteren in het parlement aanwezig tijdens een zogenaamd vragenuurtje. Daarbij ging het over heel veel, over de wegen, maar ook over verkeerscontroles, het uitschrijven van boetes, het houden aan de verkeersregels. En Cooper verzucht op een gegeven moment, we moeten gewoon de regels naleven, controleren. Zaken die normaal zouden moeten zijn, zijn er niet op Curaçao, dus daar moet ook aan gewerkt worden. Winnaar van de Cola de Brodprijs 2023, Ellen Spijkstra, kreeg gisteren de prijs uitgereikt. De Cola de Brodprijs wordt elke keer voor een andere culturele, kunstzinnige uiting overhandigd. Dit keer ging het over visuele kunst. Goh, hou ik het even in de war. Visuele kunst. Ellen Spijkstra is daarmee in het zonnetje gezet met deze prestigieuze prijs. En daarmee heeft ze een geldbedrag van 5000 gulden gekregen. En de prijs zelf, de Cola de Brodprijs, wat op zich al een mooi kunstwerk is. Gefeliciteerd. Toerist verdronken bij Playa Calqui. Gisteren is een 44-jarige Amerikaanse toeriste overleden terwijl ze aan het duiken was bij Playa Calqui. Mensen in de omgeving zagen dat er iets mis was met de vrouw. Ze probeerden haar nog te reanimeren. Daarna kwam de ambulancedienst, maar uiteindelijk is de vrouw helaas overleden. Brand in de Mondi bij Ronde Klip. Hoe het heeft ontstaan, dat weten we niet, maar u ziet op de beelden dat er sprake was van enorme rookontwikkeling bij Ronde Klip toen verschillende autobanden in de brand vlogen. Eerdere berichten gingen over 2 jongeren die zouden zijn gaan jagen op leguanen, konijnen, daarbij brand hebben gesticht dat helemaal uit de hand liep. In ieder geval, de brandweer moest uitrukken en de brand is uiteindelijk geblust. Dodenherdenking op Curaçao. Het is vandaag 5 mei, bevrijdingsdag wordt daarmee gevierd binnen het Koninkrijk. Gisteren was het dodenherdenking en daarbij werd werden kransen neergelegd bij het monument aan het Waaigat en later op de ochtend ook bij de militaire begraafplaats op de Rode Weg. Het blijft een indrukwekkende bijeenkomst. In Nederland is wellicht, zoals u weet in Breda, de plechtigheid verstoord door een ogenschijnlijk dronken man die precies op de 2 minuten stilte begon te schreeuwen. Hier op Curaçao is alles rustig verlopen en is stilgestaan bij iedereen die
vanaf de Tweede Wereldoorlog is overleden in militaire dienst of in andere dienst voor het Koninkrijk. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan over naar de reclames en daarna hebben we meer achtergronden voor u. Ready for some delicioso combos? KFC has some finger-licking good ones. Check us aquí. Un chicken salad, un biscuit, un butterfly agua dasani, of un soft drink de 6 ons pa just 9.25. Got company? Go for this delicioso combo. 4 pide gallina, 4 chicken strips, 2 mashed potatoes for only $33.50. KFC's delicioso combos are finger-licking good. In de aula van de Universiteit van Curaçao vond gisteren een symposium plaats onder de naam Vaderafwezigheid. Daarbij werden presentaties gegeven over onderzoek dat is gedaan naar de ervaringen en percepties van Curaçaose, Nederlandse en Nederlands-Curaçaose jongeren over het opgroeien zonder vader. We hebben er eerder aandacht over gehad. We hebben toen Odette van Brummen-Kirigori daarover geïnterviewd. Zij heeft samen met Marielle Ossinga, zij is van de Rijksuniversiteit Groningen, onderzoek hierna gedaan. Van Brummen-Kirigori is van de Universiteit op Curaçao. Marielle Ossinga is van de Rijksuniversiteit Groningen. En we kijken nu naar de presentatie die zij gegeven heeft, waarbij ze aangaf dat uit een onderzoek is gebleken dat er een verschil is tussen de wijze waarop Curaçaose jongeren en Nederlandse jongeren omgaan met het opgroeien zonder vader. Nederlandse jongeren, is een conclusie, zijn negatiever over hun vader. Ze hebben geen behoefte aan contact. Curaçaose jongeren zijn minder negatief over het algemeen en laten altijd nog de mogelijkheid open tot nader contact met hun vader, die dus niet aanwezig is bij de opvoeding. Kijk naar het volgende fragment. Wij hebben gekeken naar percepties als eerste. Dus we vroegen de jongeren bijvoorbeeld van hoe zou jij je afwezige vader beschrijven? Veel Curaçaose en Curaçaos-Nederlandse jongeren gaven aan dat zij hun vader eigenlijk niet zo goed kenden en dat het moeilijk was voor hen om hun vader te beschrijven. Nederlandse jongeren daarentegen, die waren voornamelijk negatief over hun vader. Dus die zeiden bijvoorbeeld dat hij geen moeite deed om hen te zien of hen op te zoeken. Dat hij geen rekening met hen hield, dus met hun gevoelens bijvoorbeeld. Of dat hij bijvoorbeeld voor zijn nieuwe gezin of zijn nieuwe vrouw koos en hen op een soort van tweede plek had gezet. Als we ze dan vroegen om de band of relatie met hun vader te beschrijven, dan vertelden eigenlijk alle jongeren, dus het maakte niet uit naar welke culturele groep we keken, die vertelden dat ze eigenlijk geen band met hun vader hadden. De Curaçaos-Nederlandse jongeren die vertelden dat ze ook ups en downs hadden ervaren in hun band. En dat ze daarnaast wel open stonden voor meer contact met hem. De Nederlandse jongeren gaven dus ook aan dat er geen band was, maar die vertelden dat er ook ruzies en beschuldigingen waren. En die waren daarom ook een beetje ambigu over het wel of niet hebben van meer contact. Die vonden het soms wel veilig en het beschermde hen ook een beetje om hun vader af te wijzen. Dus om het contact af te houden, zodat ze ook niet meer die pijn ervaarden. Dat wat betreft de percepties van Curaçaose en Nederlandse jongeren over het opgroeien zonder vader. Er zijn meer dan 2200 jongeren hiervoor geïnterviewd in Nederland en op Curaçao. En behalve naar de percepties is ook gekeken naar de ervaringen van de jongeren. En daaruit komt onder meer naar voren dat het lijkt dat Nederlandse jongeren meer moeite hebben met het opgroeien zonder vader. Kijk opnieuw naar Marielle Ossinga. Dan het tweede gedeelte van de interviewresultaten. Dat gaat over de ervaringen. Dus hoe hebben jongeren nou ervaren om zonder vader op te groeien? Het eerste onderdeel waren de moeilijkheden die ze beschreven. Daar kwamen ze zelf mee. We hebben niet gevraagd naar moeilijkheden, maar jongeren die begonnen zelf te vertellen over dat ze emotionele pijn hadden ervaren. Dit was in alle 3 de groepen duidelijk. En dat zij hun vader hadden gemist. Bij Nederlandse en Curaçaos-Nederlandse jongeren daarentegen kwamen ze ook met problemen en confrontaties naar voren. Die zij hadden ervaren doordat ze zonder vader waren opgegroeid. Een voorbeeld daarvan is bijvoorbeeld dat ze zeiden dat ze het lastig vonden om anders te zijn. En dat ze zagen dat andere kinderen die die bijvoorbeeld wel werden opgehaald van school door hun vader, dat zij zich realiseerden, hé, dat gebeurt bij mij niet. Waarom heb ik geen vader die me ophaalt van school? En hoe zou mijn leven eigenlijk zijn geweest als ik wel een aanwezige vader had gehad?
Dan het omgaan met vaderafwezigheid. In alle 3 de groepen werd gesproken over compenserende moeders en ook anderen. Alhoewel de anderen wel anders waren in de groepen. Dus de Nederlandse jongeren die vertelden bijvoorbeeld vaak dat hun stiefvader een soort vaderfiguur voor ze was, of hun opa. En de Curaçaose jongeren die vertelden vaker over een oom of over een broer die rol overnam. Een ander verschil was dat het onder Curaçaose jongeren vaker voorkwam dat ze zeiden dat ze niks hadden gemist en dat ze niet beter hadden geweten. Dat het eigenlijk altijd al zo was geweest, dus dat ze er helemaal niet mee bezig waren. Terwijl Curaçao's Nederlandse en Nederlandse jongeren juist aangaven dat zij zich hadden moeten aanpassen en dat zij hun vaders afwezigheid hadden moeten accepteren. Aan het begin van het symposium zei rector magnificus Francis de Lannoy dat 40% van de Curaçaose jongeren zonder vader opgroeit. In Nederland is dat aantal veel lager. Francis de Lannoy benadrukt tegelijkertijd dat het onderzoek naar vaderafwezigheid een gevolg is van een NWO-onderzoek. Er zijn verschillende onderzoeken gefinancierd door het Nederlands Onderzoekscentrum voor Wetenschappelijk Onderzoek. En volgens de Lannoy is het alleen maar goed dat Curaçao op die manier samenwerkt met andere universiteiten. Dan gaan we naar het einde van Extra-Journaal. Dit was het belangrijkste nieuws. We zijn er maandag weer. Ik ben blij dat u heeft gekeken. Fijn weekend, het allerbeste. Tot ziens. Dag.